Op dit moment is op Q van gaybashing. het nieuws bezig. Het homokoppel werd aangevallen. En normaal gezien na het nieuws, het eerste liedje is zo. Inge de Vogelaar. Want Inge is nu op de radio. We dachten, wat als we nu die naam Inge de Vogelaar wegdoen en daar een fragmentje van, laten we zeggen, Cordon in de plaats zetten. We zitten hier allemaal tegen ons goestingen. Zoiets bijvoorbeeld. En we slaan dat op net voordat Inge in Vilvoorde, want ze zit nu in het beachhouse, net voordat Inge dat start. Dan kan zij niet anders dan het afspelen, maar zij weet dat natuurlijk niet. Dus hopelijk gaat ze verschieten. Zit je daar op dit moment minder dan 5 minuten. We zitten hier allemaal tegen ons goestingen. Dat is de sympathieke jongens. Uitstende Vincent Virus en Jorik Kuils. Geniet van deze plaats. Ze wist het direct. You make the summer. Q music. You make us cute.